zijn weer met een gloednieuwe aflevering van Lekker Niet Maar Rijden. En ik heb hier bij me Harry Laastra. Harry, jongen, wat haast toch een fantastische auto. Ja, heel mooi. Dat is natuurlijk ook logisch, want deze man is taxichauffeur. En ja, dan hou je van auto's, net. Inderdaad. Harry, van waar zijn wij dan hier eten zien? Ik moet graag eten zien van mijn broertje Walter de Bak. En vertel me dan even, waarom? Hij had een paar hele drege jaren achter de rug en sinds Christ vorig jaar wel het erbij is. Dus ik wil hem eigenlijk op zo'n manier verrassen. Reden genoeg, reden genoeg. En daarom ben we hier bij Slachter Smit, hier in internaat. Master Shen, ze hebben hier de allerbeste gehaktbal van Nederland hier in internaat. Maar ik ben hier net voor gehaktbal. Ik ben hier voor een rollade. Want ze kennen je rolladesknoopje, dat wil je net weten. Hey Harry, is die Walter wat slucht op vlees? Walter is slucht op vlees. Hij er gek op. Mooi. Dan haal je wij de slachter erbij. Ah, rijdt ze. Hey, Klaas Theo. Hey, waar ben je van een rollade? Nou, kom ik gauw even achter, dus ik even een lekker in van je maatje. In een opknoopje, dacht ik. Ik moet wel eens even zien hoe dat gaat. Je bent weer bij het Friese Vlees. Wat hebben we hier? Dit is een molenbel van een Friese dekbel. Nou, die denk je nou, ja, dit nog. Ik ben precies zoals ze wijzen, man. Varkenvlees, Uit Friesland. Frievaart. Frievaartvarkens. Heeft er wel eens van jij, Harry, van Frievaart? Nou, nooit. Frieske Barig. Uit het lekkerste van heel Nederland. Ja, hè? Ja. Nou, dat mag je met je wel hebben zelfs. Maar hoe maken ze die rollade? Wat komt er al in? Die en die? Ja. Hoe gaat zo snel? Want dat moet ik wel even weten. Nou, ik heb wel even zien letten. Dit is dus het middelsteek van een barg. Ja? Dan hebben we deze uitbeent. Ja. En dan gaat dit stukje bargenfilet dus oor. Ja? En hier krijg je een hele mooie rollade van maatje. Oké. En dan is het andere lekker stukje koolvlees, hè? Van een Friese dekbel. Als je dat erin doet. Prachtig, hè? En nou binden we hem op. Ja. Hoe gaat zo? Ik heb de filet even hier te snijden. Oké. Oh, nog haast een mooi plat stuk. Mooi plat stuk. Ja? En dan hebben we er weer een stukje kool. Zie, dat is die biefstuk. Die biefstuk. Ja? Die En kan er zo dan? weer in. Wat ik in kroeden niet? Nou ja, dat zoek ik ook even zeggen. Dat is, Oké. dat is het geheim van de smet, hè? Oh, Wat ja, denk je? zeg. Hé, Smit. Het geheim van de Smit hier. Dat mijn ja. geheim. Dat is Wat komt er niet? zout, maar kroden. Oké. Maar wat voor kroden, dat zei ik natuurlijk net. Laat me eens even roeken. Ja, pieper. Ja. Ja, ik. Nou ja, ik weet. Tuurlijk zit er pieper. Nou, vertel eventjes. Ja. Er komen er wat kroden in. Ja? Zo, dan rollen we hem even op. Oké. En dan doen we even een makkelijk touwtje eromheen. Oké. Dat is dit touwtje. Gewoon een knoop erin. Ja, knoopje erin en dan lopen we even een beetje, jongen. Dan krijgen we een aankruistouw. Hier nog dwars. Ja, hier nog dwars. Zo nou. En dan krijg je het speciale knoopje Klaas Theo. Ja, nou, zo, dan krijg ik al een teken in. Ja, maar dan kom je gasten raap. Wat wordt het? Een taxichauffeur? Hey. Een vakkenpad. Ja, een vak apart. Ons is een vak zelfs taxichauffeur, ik, maar... Hier keer, zo, omheen, omhoeken. Liet mij eens even. Ja, zuid. En onderloop. Onderlangs. Dan die. Ik maak het ook nog maar voor me aanrijden. Ik weet dat dat zo goed kan. Dus dit is een echt een ambacht. Dit is echt een macht. Maar je Ja. staat er al aan het maatje. Ja. Best er wel waar, hè? Ziet er goed uit. Zo, pen eruit. Ja. Even een beetje kroon aan de bovenkant. Oké. Dat scheelt me juist weer aan het werk. Hè? En ik zou zeggen, lekker eten straks. Dus dit is hem. Dit is hem. Mensen, een fantastische rollade van de slachter. Smit, uit de naad. Vakwerk. We zijn hier op het Dockinga College in Dokkum, want daar zit Walter op squallen. En wist er klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Ho. Hij verwacht het net. Oké. Dus ik vermoed dat er denkt van... Wat hebben we nou? Wat hebben we nou? Ja, dat moeten we hebben. Dat moeten we hebben. Verzorging, wat doet hij? Wat doet hij? Hij doet geen verzorging. Geen verzorging? Nee, Oh. nee. Hij verzorgt hem zelf ook goed. Is dit een soort LTS van vroeger, of zo? Ja, klopt, Oh, inderdaad. ja, Ja. ja. Hij zit hier op de linkerkant, rijdt ze. Goedemorgen allemaal. Ik kom van mijn broertje Walter. Nou, dan mag je even mee rennen. Renneke en mij. Walter, we gaan zitten.
Nou, goeie hè? Dag. Ik ben hier hè? Ja. Ja, want nee, was het wel je mij maken haast wil ik jij eigenlijk verrassen. Ja. En dat wil ik eigenlijk samen doen, ja. Ja! Daar ben ik al. Walter, Ja. ik ben Reitse. Ik behoor. Dit is een verrassing. Ja, op zich. Dat hier is net verwacht, denk ik. Nee, je had al dingen opnemen. Ik zei, dat klopt het net. Oké. Nou ja, en toen moest hij hem weer dat. Harry, dit vreegt wat uitleest voor zelfs een Walter. Kerst je eens even vertellen waarom wij je joert zou maar elkaar stenen? Nou, ik wil heel graag voor Walter een Mielieten zien, omdat hij dat wel verdiend vind ik. Oké, en lees eens heel kwaad uit. Waarom? Nou ja, Walter is natuurlijk, hij is 15 jaar en het nodige mij maakt in het leven. Ja. En ja, ik vind hij mij ook wel eens een beetje, ja. Hij moet joert eventjes op een voetstukje Nou plaatsen. ja, zo, ik kon net op een woorden komen, maar Ja, dat zo. is toch prima? Daar zijn wij heel goed in, Walter. Op een voetstukje plaatsen. Culinair zetten we hem even op een voetstuk. Dus dat gaan we hier in, man. Harry, wij hier aan de slag. Oké. Wie het een goed idee van Harry? Ja, absoluut. Of net? Ja. Een echte broer, hè? Absoluut. Zo is dat. Wij gaan aan de slag. Hey! Wat is er aan de hand, hoor? Je maar dit niet. De bobine werkt nou. Als ik dit zo lekker bij me gooi, dan komt er net volle goed van. Hij vond net. Nee. Ik gebruik altijd een hongersteken om het gas om te steken. Walter en ik ben jelbroers van elkaar. Wij hadden dezelfde mem. Ik wil graag voor Walter eten sieren, omdat er heel wat mij maken had. Walter weer nog geen 5 toen zijn mem voltrekken. En in 2009 is zijn heid overleden. En ja, dan kom je in pleeggezin, crisisopvang, tehuizen, wachtgezin. En dan weer er eigenlijk min of meer, ja, hij weer er zat van. Dus toen vroeg er mij van, mij ik wil bij hem wijden. Maar mijn vrouw die zei direct van, ja tuurlijk, daar staan we hier voor. En ja, mooie uitdaging om dat voor hem te doen. Ik had het idee dat Walter wel heel gelukkig kon worden is. Zo, ik ken hem natuurlijk geen heid en mij maar liefde aan. Maar dat wat in mijn mogelijkheden leidt om als broers zijnde er voor hem te wijzen en luisterend op wat te wijzen en dat soort dingen. Dat wil ik heel graag voor hem doen. En nou ja, ik hier zoiets van het joeg voor mij zoveel onwalering omdat er zoveel aan mij maken hier om dit voor hem te organiseren. En ik hoop dat het straks leuk en natuurlijk lekker vindt. En voor die broer gaan wij op het menu staan. Daar weer erop. De rollade. Die gaan we mooi aanbreken, dan gaan we hem 10 snijden en daarover bij een heerlijke, frisse salade met allerlei verschillende groenten. Heel erg zoen, wist je wel? En er komt dus bij een mooie saus van remoulade. En die maken ze van kappertjes, siepeltjes, augurk en vaske kroen. En dan hebben we als het dessert kletskoppen. Dat zijn die krokante koekjes, wist je wel? En dan doen we daartussen lekker giele remmen met vaske frambozen. En het ijs is van citroengas. Heel apart, maar wel heel erg lekker. Dit komt wel goed, Harry. Dacht je net? Ik ga er alle vertrouwen in. Nou, dan staan we in deze fantastische keuken van de Waard van de Naad. Michael. Mijn broeken. Je ding om, jongen, dat wist altijd wel. Oh. Collega's, hè? Die staan hier altijd bij. Nou, als we die nodig hebben, Dat wist me te vinden. dan ben ik erbij. Dankjewel. Succes. Dankjewel. Nou, Harry. Haast wel zo'n rollade klaarmaken? Ik ga wel eens een rollade klaarmaken, ja hoor. Oké. Dan haast nedig een mooie slide nemen we dat. Een breedpannen of een mooie royale pannen. Voor de rest hoeft er niet meer rond te gebeuren, want die slachter het alles niet. Wat wel heel erg wichtig is dat die rollade, die maak je net zo uit de koelkast en niet in die hele hete pannen van. Die maakt op kamertemperatuur wezen. Dus let hem maar mooi een keer 3 kwartier op het onrecht lezen. Dat is heel net erg. Pak door de boter maar even. Even een beetje riesolie erin. En als die dan heel doorsmolten is, dan pak je de rollade. En dan gaan we die rollade mooi rondom dichtschroeien.
Geer krijg je hem toch net. Want dat al eventjes in de oven. Dus gewoon langzaam om en om bakken. En hij je nog thuis geen oven? Hast je gewoon een oven? Ik heb wel een oven tussen. Oké, maar je kan hem niet in de pannen dan. Maar deksel erop. Zo kan ik een rollade man. Maar wij gaan natuurlijk hier een prachtige oven. Eerst rondom dichtschroeven. De oven met 120 graden, Harry. Dan gaan we hem iepen. Schoon we maar in de midden. Hupsakee, door dicht. Nou, een minuutje of 20 van jij loeren. En elke keer even checken, hè. En elke keer bedrippen maar het vet, dan droogt het net uit. En dan, hoe maakt dat dan? Nou, het moet zo vielen zoals het kind vielt. Dit is te rauw. En dit is gewoon mooi medium. Zo maakt het vielen. En dan bedrippen. En dan haal je hem na een jaar loeren uit. En dan laat je dat mooi restig op de keukentafel staan. En dan geer het die nog wat terug. En dan haal je een prachtige rollade. En bij die rollade komt een fantastische remoladesaus, Harry. En dat bestaat uit kruiden, namelijk peterselie, bieslook, augurk, kappertjes, siepeltjes en dan de mayonaise. Die maken we van aigere, maar worcestersaus. Daar komt jittik bij en mosterd en olie. En neem maar van mij om, er is niet lekkerder dan een eigen makke mayonaise. Eigenlijk ook die kruiden eerst eventjes hakken. Als toen nog van mij even de peterselie plukst, dat doe je gewoon zo, eventjes, dat is zo oud, dan bloedt dat staaltje, hoor. Dat kan je altijd weer voor een bouillon gebruiken. Nou Harry, taxichauffeur, Inderdaad. bevalt hij dat wat of net? Ik vind het heerlijk brood. Ja hè? Ja. Hoe lang doet dat al? Dat zie je hier. Zie je hier al? Ja. Zo'n taxichauffeur die maakt het van alles waar. Wat is nou het leukste, was hij zelfs herinnering, was hij zo'n taxi normaal maakt? Ja, mensen zijn vrij hè, wat dat betreft. Kijk, dus bij een kapper eigenlijk. En heeft zo'n prachtige auto, die hele mooie Mercedes die het heeft. Was die eerst niet inzetten voor de taxi of was die gewoon privé? Die hoor ik privé. Ja, hè? Ja, daar heb ik me te mooi voor. Daar maak ik maar geen mensen in aan mijn melkdrank op zaten. Oh, zei ja, dat is ik zo. Dan slopen ze de hele auto voor. Dat bedoel ik, ja. Dat is ik zo. Hé Harry, we hakken de kruiden ondertussen, want dat willen we heel fijn hakken. Zie toch? De augurkjes, de kappertjes, de siepeltjes, de peterselie en de bieslook. Allemaal mooi. Heel erg fijn hakt. En die doorwaasten door die mayonaise. Eigen maken mayonaise. En dat is het lekkerst. En dat maken ze dus van aigere, mosterd, jittik en olie. En dan was er nog wat smaak bij, want dan er een beetje worcestersaus erop en een beetje pieper en zout. Oké, maar als het een maatje wordt, dan is het handig om het maar een staafmixer te maken. Heel erg belangrijk is dat dat in een hege beker dorst. Want anders dan slaagt het net. En dan moet er olie op en dan moet je maar even zeggen hoeveel olie er erop maakt. Zeg dan maar stop. Oké. Van mayonaise, hè? Ja. Stop maar. Nee, er moet meer in. Hou er nou maar op. Ik doe er nou wat bij. Stop maar. Er moet nog meer in. Ja, mensen, want het bestaat voor 80% uit olie. Je wil het net lopen, maar het is zo. En dan pak je de staafmixer. Onderin draaien. En langzaam omheen halen. Wat is die chef? En kleer je de mayonaise. Ziet er goed uit. Dat gaat heel hè? Dan heel goed. En dan doen we terug die kruiden die we hakt hebben. Als we dat nou even eerst, dan doe ik er even bij. Riet er maar terug. Dan doen we er dan een paar druppeltjes worcestersaus in. Die er terug. Ietsje zout. Oké. Even proeven. Chef. Ik zal het even proberen. Smaakt een poel best. Bij een rolladetje
Lekkere frisse salade erbij. Wist je wat we nog wat hadden? Vertel. We moeten nog kletskoppen bakken. Dat biedt. En die rollade maakt er ik nog uit. Kletskoppen. En dan zal ik het even voordoen. Dan maak je lietse dopjes spuitje op die bakmatjes. En dan spuiten staat gewoon in mooie lietse dopjes. Oké, lukt het zo, Harry, denkst? Ik geef mijn best, man. Ja, dat is nog wel zijn. Best rechts. Ik ben er ook. Die is aan. Oké. Nou, en heeft ook een enig idee, Harry, waarom wat ze dit nou kletskoppen nemen? Dat je het rijdt meer vertellen, dacht ik. Nou, sure, het is zo. Kletskop is een koek met klets. Dat zou ik even wel. Ik kan net zeggen dat het nog zo wordt kletst. Ja, ik en Rick zeggen, maar dat hebben ze uitgevonden. Ze zeggen gewoon dat kletskoppen binnen. Hé, de kletskoppen met kleer, die gaan in de oven en volgens mij kan die rollade er wel uit. Ik denk het mooi, ja. Oké, hupsakee. De rollade die haal je er nou uit. Blinder, mast eens even zien. Nou, Harry, de kletskoppen maar in. 7 minuten op 120 graden. Die er even uit. Dan maar inheger, dan maar inheger. Die erin. Heel nog klaar. Hupsakee. Die even instellen. Klaar. Dus wat we doen, we gaan even mooi op het terras zitten. Het is mooi waar. Nemen we even een windje. Oké. Nou, waar ben ik klaar voor, jongen? Lekker pilsje voor die. Hé? Ja, maar ik ga net zo van win. Nee, maar hinder ik niks. Maar we hebben mooi even aan het werk geweest. Proost, jongen. Ja, daar win je wel. Nou, even een oerke jij er in squallen, hoi. Gelukkig al, hè. Hoi, ik ben Heidse. Jalina. Jelina, en waar gaan we hier? Samen. Sanne. Oké, Sanne. En kerst deze man wel? Ja. Nee, die ken ze net. Nee? Waar ben ik? Saheid. Ja, dat dacht ik wel. Dat goed, ja. Hoi. Ja, die kent het. Nee, hè? Broer is jou maar goed als dan geen tuut, nee? Ja, nee, in dit geval... nee, dat Zijn net. Jongens, gaan even lekker zitten. Oh, nou is lekker. Alsjeblieft. Ja, leuk. Nou, proost jongens. Ja, proost. Wat een verrassing, niet? Zou ik even proosten, Sanne? Nee, want je proost er natuurlijk net maar yogi drink. Dat jij natuurlijk net zo. Dat snappen wij nog wel. Nou, hoe is het? Ja, Wat zijn ze op squalen? wat is dit al, hè? Weer hartstikke leuk, of Ja, nee? ik het zelf ook net aan. Nee, nou, wel een leuke verrassing. Absoluut. Ik ga mijn best niet. Ja, dat is geweldig, zeker natuurlijk. geweldig. Hij kan wel iets hier en hij kan het wel. Doet hij dat thuis wel eens of net? Heel af en toe. Heel af en toe. Hoe lang zit je nog bij die broer? Nou, de eerste keer dat. Oké, en hoe bevalt dat? Ja, best. Ja, hè? En is Harry nou broer of ik een beetje Hyde? De rol van mijn huid kan het niet in nemen. Nee, dat klopt. Dus het is absoluut broer. Absoluut een broer. Ja. Nou, en de vielste er goed bij nou of niet? Absoluut. Ja, hè? Ja, ik schrok van een mooie wol, maar Ja, wat was toen? Wat was toen dan? ja, ik hier zit van, je lijkt mooi te knutselen aan die brommer en dan is er een camera op, ja, dat is wel eens schrikken, ja. Ja. Absoluut. Maar het is toch wel leuk dat we dat voor die regelen hadden, of niet? Absoluut, dat ik net dacht. Nee, hè? Nee, En dat zei ik wel wat. absoluut. Wat het van hoe dat het waardeert, hoe het nou gaat, denk ik. Ik denk het al. En dan Jelina, wat vind je nou van deze situatie dan? Het moest in het begin heel bot wennen. Want ja, je gaat een extra eten erbij. Ja, en Dus ja, wat voor inderdaad. eten vanzelf? En wat van eten, maar nou het erbij is wennen, had je zoiets van nee, je rijdt ze erom wend en het gaat zijn gonkje. En helpt ik wel wat in de huishouding, maar hoe doe je dat? Ja, heel af en toe, dan staat zo ik wel eens op mezelf bij, dan was ik heel af en toe zo, maar Dit is net niet het sterkste punt. het is net mijn sterkste. Nee. In ieder geval, je hebt vast nog wel even wat bij te praten. Het lijkt mij goed dat ik nou even de laatste dingen, want we gaan een heerlijke rollade hebben, dat wisten we net vanzelf. Oh. Een lekkere rollade hebben we hebben en daar maak ik iets lekkers van. Dus maak je een heerlijke salade van een rollade en dan een geweldig dessert. En dat vertellen we nog net, Nee, want dat bloedt nog even een verrassing voor deze tafel. Jim, praat er nog maar even bij, ik ga je nog wat wast. Ik ga even onder de slag.
En ik zie hem dadelijk. Is goed. Is goed. Jo. Tot zo. Hoi. Ik maak ze die heerlijke salade af van rollade. Natuurlijk moest de rollade mooi tien snijden. En sugar eens even nog mooie reet van binnen. Helemaal perfect. Dan maken we die salade af. Die mooie tinnen stikjes en die lezen gewoon op een koud bord. En dan mooi dresseren. En dan dus er alle keer mooie, lekkere, frisse grienten bij. Niet een rolletje komkommer, aspergetje. En een lekker stukje wortel. Mooie veldsla. Een echte salade wordt het zo. Tomaatje. Dan heb ik nog een beetje mooie krul andivie. Met maïsstikjes tussendoor. Maar best wel wat nonchalant op het bed lezen, dat is helemaal niet erg, dat is juist leuk. Voor de krak nog een peer hazelnootjes tussendoor. En dan doen we daar natuurlijk bij een heerlijke remouladesaus. Even een peer dipjes tussendoor. En als laatste een beetje dressing. Broederliefde. Je broer Hardy had precies hoe het moest al, hè? Dus dat zal wel eens vaker op het menu staan. Goed net? Nou, dat ligt me haast al, ja. Nou mensen, lekker eten. Wat vind je ervan, Jelena? Van mijn kookkunst, Nee, het smaakt ook goed. Dat valt niet in al, hè? Nee. Nee, dat valt niet in al. Nou. Dat treffen de man best wel onder skat, hè? Oh. Is ook een broodje en salade? Alsjeblieft. Dankjewel. En van die kletskoppen hebben we een heerlijk taartje maken van frambozen en gieler jemmen. En dan doen we daarop een mooi boltje ijs van citroengas. En als allerlaatste finishing touch natuurlijk een vaskje framboos. En dan nog een mooi liets groen citroentakje erop. En dan mag zo eens even zien. Een fantastisch frambozen-dessert. Mijn kletskoppen. Wat wil je nou meer? Heel nog kleer. En voor die een mooie cd van Marloes Oosting. Daar best fan van, of niet? Ja. Ja, dat ik wel toch. Nou, dan kan ik me nog voorstellen, een mooie vrouw ik. Beste mensen, geniet je van het dessert. Bedankt iedereen die een meewerkt heeft aan dit programma. En ik zou zeggen, lekker eten en onthoorde wieken, want dan verrassen we weer naar je mensen. Hoi. Lekker eten. Hoi. En het takje hebben we toch net opeten? Dat takje keest ik opeten, Sanne. Lekker fris. Dat zie je eens meestal, hè? Ga toe met ik wel. Ik eet het frambozen het laatst op. Daar wie nu weer. Bij Bargeboer Jaap Frieris. Een weltje. Goh.